Nee. Maar het is... Ik weet het niet. Ja, af en toe... Zeker. Heb je hem? Ja. Hè? Hallo. Lieve mama. Wat is het toch? Wat je verliest als je de grens oversteekt. Elk moment lijkt in tweeën te breken. Hij mee naar wat je achterlaat. Maar aan de andere kant, het verlangen naar de dingen die je in een nieuw land vindt. De burgers hebben honden. De honden poepen in de parken. Zie een beweging daar. Er ligt poep op de stoep. Rollen stinken. De Franse meeuwen dansen met de knullige medemens in de botervleugel. Maar nu eerst naar Zutphen. Alwaar opa twee keer het NK geluksvogelkweken won. Daar aten ze in de stationsrestauratie. En de ober kon de bestelling maar moeilijk verstaan. Vervelende herrieschoppende rotkinderen. Dat jullie mond gesnoerd mag worden. In Eikelshoven was er een zomermarkt. En wij kochten een zegelring. Nabij Os kun je spreken van stapelwolken en geluksvogels. Van het grote leven en de doorbraak. Van mijn hond die blaft naar Turken. En dat heel de familie dan komt. Met opa en oma, Connie en Frits, Koen en Jolanda en de kleine Geertje met zijn loopneus. Dan zouden we naar de molen kunnen gaan en naar de wieken kunnen kijken, terwijl we kaas eten. De molenaar zou ons vertellen hoe het gegaan was met de jongen die zijn leven vergooide. Glashelder zou hij ons vertellen over de jongen die elke dag joints rookt, met wrange wangen en oude plannen waar toch nooit wat van komt. De machtelozen groeien in aantal, de toeschouwers blijven onthutst achter. Wacht op mij, riep de jongen nog, maar de boot was al vertrokken, terwijl de schippers er toch lang over gedaan hadden om afscheid te nemen. Laat iedereen de oude verschansingen verlaten. Nog ver voordat de jongens een boot gingen bouwen, werden al grootscheepse veranderingen bekokstoofd. In de stad verliet de man de vrouw en toen ging hij maar naar het bos. De gravin zette de doos boven op de kast. De vrouw stookte de haard, want de vrouw had het zo koud. De vrouw had het koud. De vrouw wilde het warm hebben, dus zat ze bij de haard. De vrouw had vieze laarzen. Languit lag de lieve jongen in de tuin. Hij die dacht stoer te zijn, maar door iedereen aandoenlijk werd gevonden. Hongerig naar meer, het gevaar de andere kant op. Naar het open veld. Daar is het kouder dan hier. Aan de rand van de stad staan de koeien. In de velden staan de schapen. En er zijn sloten en vogels en eenden en hoenders. Hij was alleen en hij had gedronken. Hij vond eigenlijk alles zwaar kloten. Sla je ogen niet neer. Laat de kou in mij bevriezen, want kouder dan dit wordt het echt niet meer. Wat is vrijheid zonder liefde? Wat is magie zonder liefde?
Een echte revolutionair wordt geleid door liefde. Liefde voor de mensen, voor gerechtigheid en voor de waarheid.